de levensvriendschap van heel Nederland tot opzichte van de Chinezen zijn. Dit is daar dan. Dan hoor ik dat wel, toch? Heel goed, wat fijn om hier te zijn. Dit vind ik wel echt een heel mooi beeld. Wat we nu gaan doen, en ik ben heel erg dankbaar aan Richard dat hij mij toevertrouwt om hier een totale chaos van te maken. Want namelijk, u zit hier helemaal boven. U ziet hier deze fantastische mensen. Ik ga u zo zeggen waarom we u hard nodig hebben. En dit is nu even voor de komende 20 minuten mijn beste vriend. En Richard gaat, hij is in perfecte vorm. Die gaat namelijk daarboven, als daar zo meteen een vraag komt, ga ik dan reed jij daarboven. Ja, ja, want u kon niet zo hoog gooien, zei u mij. Nee, dat is precies, dankjewel Richard, heel goed. Dus ik wil eigenlijk nu naar u kijken. Wie heeft een vraag rondom het bereiken van laagletterlijk? En dit kan niet een verlegen zaal zijn. Onmogelijk. Nee, de vraag komt uit de zaal. Kijk, hier begint natuurlijk een chaos. Oh, je bent lief, want dan hoef ik je niet zo ver te gooien. Ja, jij geeft mij een hand. Wie heeft een vraag? U heeft een vraag. Het is een microfoon. Ja, die beste vriend. Een klein detail, ziet u, dit is niet mijn dagelijkse bezigheid. Dus, De taalheldenprijzen zijn heel erg belangrijk om mensen in heel Nederland in het zonnetje te zetten als het gaat om een aanpak in laaggeletterdheid. Of het nou een taalcursist is, dus iemand die op latere leeftijd de enorme moedige stap heeft gezet om de weg weer te vinden naar een cursus en te zeggen ik heb een taalachterstand, ik ga er iets aan doen. Of het een begeleider is, hele belangrijke mensen die mensen blijven motiveren om bezig te zijn met hun aanpak en hun cursus. En de bruggenbouwers natuurlijk, die allerlei verschillende organisaties met elkaar verbinden om te zorgen dat we het samen doen. En die drie categorieën werden vandaag mooi in het zonnetje gezet. De taalheld, taalbegeleider 2016, mevrouw Floor van Kam uit Zeeland. Mevrouw Floor van Kam, van harte gefeliciteerd. Ik geef u de voor. Gaat het? Van harte gefeliciteerd. Prinses Laurentien, u mag het taalspeld opstellen. Richard Groenendijk presenteerde de middag en er was een hele leuke wisselwerking eigenlijk tussen u en hem. Was er van tevoren gerepeteerd? Totaal niet. Het ontstond echt spontaan en ook door de manier waarop hij geraakt werd. Startend als ontwetend iemand rondom over het thema laaggeletterdheid. En gaandeweg merkte je dat hij geraakt werd door de verhalen, door de enorme schaal van het probleem. En ja, ik denk dat het ook op die manier heel natuurlijk tussen ons ontstond. Ik zie het al, prinses, daarboven. Oh, Richard, ik zag al je was. Nou jongens, zet even de muziekje op. Het is het tweede over een uur komen we terug met Richard. Of er gaat iemand zich nog met de techniek bemoeien hier naar het dan ga ik heen. Ja, nee, hij zit daar. Had je toch maar je gipsschoenen aangedaan? Ik loop nu achter. Het staat eigenlijk in het teken van lezen en schrijven. Welk boek ligt er op dit moment op uw nachtkastje? Ik ben op dit moment lezen een boek dat gaat over filosoferen met kinderen. Dat is natuurlijk wat ik heel veel doe in het leven. En dan zoek je iedere keer weer naar vernieuwende manieren. Het is een boek uit de jaren 70. Er staan heel veel goede tips in. En ook wel een onderbouwing van wat er vandaag gebeurde. Dat we nooit oplossingen moeten bedenken over de hoofden van mensen, maar met mensen. Of dat nou kinderen zijn, maar ook mensen die we dan de doelgroep noemen. Zij kunnen heel goed vertellen waar we op moeten letten, hoe we dingen moeten noemen. En dat is waar ik ook heel erg voor sta. En dan maken we even een groepsfoto met z'n allen.